Wils boeten door de temperaturen nu weer simmers binnen, klinkt binnen in de nieuwe Alversterrenhal in Ljouwert voor het eerst het krassen van redens. De Nederlandse shorttrackploeg wil maar wat graag deel komen om te trainen. En dus is alles op alles zetten om het ijs in de nagelnije hal clear te krijgen. Onze opzet was vanaf 14 september ijs. Dan moest er ijs zijn. Totdat Jeroen Otter en de shorttrack selectie kwamen. Dat ze eigenlijk ijs nodig hadden omdat die al verbouwd was. Nou, toen zijn we wezen vragen. En dus zei nou, de hal is nog niet helemaal klaar. Maar de vriesinstallatie zal het wel doen. Nou, ik zei dan hebben we ijs. Er zit heel veel software achter die de luchtbehandeling regelt. De ijstemperaturen, de hoeveelheid. En ja, daar zijn we mee aan het zoeken geweest. Er zaten nogal wat bugs en kinderziektes in. Maar net op tijd, gisteravond om 12 uur heb ik de deur dicht gedaan. En toen zei ik van nou, ik denk dat het lukt. En dus gaat het on op het Ljouwerter en is het wachten zien op de eerste reacties van de toppers in de shorttrack vrouwt. Het is de eerste keer, hè. Wij ben ik voor het eerst en het is hun eerste keer hier, dus het is allemaal een beetje wennen. Maar het valt me net uit voor een eerste training. Het gaat mooi, vind ik zelf. Wat ik mooi is voor Knecht is dat er deze simmer tussen de bedrijven toch ik nog hype worden is. Ja, midden jetzt en ja, daar ben ik ontzettend blij mee. Ja. Alles zoen? Ja, zeker. Ze doen het allemaal hartstikke goed en het gaat heel goed mee, dus dat is mooi. En dan waarom naar het ijs, want bondscoach Jeroen Otter heeft het tegengewies mij dat er in Ljouwert rieten worden kan. Ik hoorde vanmorgen op het nieuws dat in Duitsland mag je maar 80 km per uur rijden op de snelweg omdat het te warm is. En wij hebben hier gewoon in Leeuwarden ijs en het is prima. Het gript goed. Ja, hier en daar zijn er natuurlijk nog aardig kleine dingetjes waar we aan moeten werken. Ook hoe moeten we de kussens opplaatsen? Hoe voelt het ijs? Hoe moeten we onze rondetijden inschatten? Maar ja, het is de eerste training, dus daar hebben we nog een paar dagen de tijd voor. Maar wat voor gevoel staat bij jou, jong, jouw Berting? Nou, ik hoop dat ik voor het eerst slaap. En dat ik niet denk hoe komt dit eruit, maar ik heb een heel tevreden gevoel. Echt heel blij. In de ring van september is de opening van de Alversterrenhal voor het grote publiek.